160 jaar Agnetenberg. In zitten opgericht, de zusters van Maastricht. Nou zit er verhoest, een kloostergesticht van het kostbaar bloed. Het was al snel veel te klein, weekverpleging, bejaardenhoort, daarom bijgeboet aan de Plakstraat. Want er was nog een plaatsje vrij, een tuin vergruide fruit en vee. Ja, ook een tuin van de Villa Marie, de doorgang van het klooster naar de tuin. Hongerde wal door dat woord best chic. 160 jaar Agnetenberg. In zitten opgericht, de zusters van Maastricht. Nou zit er verwoest, een kloostergesticht van het kostbaar bloed. Een tuinman, timmerman en schuster, de zusters in het klooster. De tuin, verpleging, scholing en weerskanje. Een groot bedrijf, het is er niet meer. Ik ben geboren en getogen aan de wal, daar was afgeleefd. De kerk wordt getrouwd en steekt er nog, maar zonder beeld is het een gewoon geboet. Na 160 jaar een leegstaand monument. De zusters in Oudewijns raak verwoest. Het klooster verlaten steeds leeg. De vraag is wat gaan we daar?